Duisman, Wilma en Bogie en de Longhorns bezongen De Mark. En prachtig, mooi nummer, hè? Prachtig nummer. Geweldig. Ja, dit kwam al in 2005, deze opname. Mooi, man. En die blues, die Wilma, die is ook van de blues. Maar ja, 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 absoluut. Richard van de Zee met zijn jong bekje er nog bij. Ja, maar ja, wat een geweldig mooi nummer, joh. Echt, ja, wat een kippenvel. Nou, en ja, dan komt er een gallige wetter van die fontein. Dat zit me hier steeds. Ja, die hele nek aan laten, ja. Ik zie ook dat die kippenvel kringen. Ik heb ook kippenvel, ja, van de muziek, hè. Nou, we gaan naar William, want die staat bij een zebrapad. En die staat vlak bij de kasseienstrook van Steenwijk. Kortom, ik denk als in de buurt van Ramsroeten daaraan. Ja, Keurs, we zeker net door de Hollegiestraten komen, jongens. Nou, er staat zwart van volk. En die zitten jullie allemaal te zoeken op de markt, maar die kunnen jullie niet vinden. Dus misschien dat je een plattegrond kunt uitleggen waar jullie precies zitten. Gaan we doen straks, William. Maar waar ben jij? Ik ben hier bij een hele bijzondere man. En dat is Tom Holsje. Ik weet niet dat hij wees, dacht aan bij jezelf van, ik zit er bij de bank. Maar ik heb niet meer iemand die mij persoonlijk te woord kan staan. En dat is deze. Tom, Tom, welkom. Ja. Wat ben je hier? Goeiedag. We zijn op de corporate single 54 in Steenwijk. Ja. En we zijn bij Regiobank. De Regiobank. Is dat een onderdeel van de SSB-bank? SBS? Hoe heet die bank ook alweer? De Regiobank is een onderdeel van de Volksbank. Ja. De Volksbank heeft vier merken. Dat is de SNS, Regiobank, ASN en de BOG. Dat is echt die. De BOG is voor hypotheken. Ja. En Regiobank is de bank dichtbij voor het volk. Maar wat is er nou zo bijzonder aan die Regiobank? Want jullie zitten op de hoek hier. Ja. En die hebben weer een gezicht bij de bank, of niet? Juist. Dat is onze bedoeling. We hebben echt een bank die van alle markten thuis is. Je kan hier gewoon binnenlopen, zoals het eigenlijk vroeger ging bij een bank. Je kan hier je spaarpot legen. We hebben gewoon een kasfunctie, dus met geld. Maar wat je ook kan doen, is gewoon de digitale weg vinden. Zoals alle moderne banken ook hebben. Ja. En daarnaast hebben we een assurantiekantoor, dus je kunt ook voor verzekeren en hypotheken welsen. Maar kun je geld opnemen hier? Je kan hier ook geld opnemen. Ja. Dan weet ik hier niet meer, waar reed de kluis? Ja, dan zullen we even kijken. Ja, laten we eens kijken. Ja, we gaan even kijken. Ik wil een kleine rondleggen en dan rij je hier een hele mooie mevrouw achter het glas zitten. Vergriep mij niet verkeerd achter het glas, want dat mag ook steeds vandaag weer. Ja. Ik begrip me van Jannes. Echt. Dat klopt, wij hebben een coronaproof kantoor. Ja. En we hebben hier ook nog een spreekkamer. Ja. En dan hier achter deze deur. Okay. Meneer William, ja, ik kan er niet te veel over zeggen. Doe maar niet. Achter deze deur, daar bevindt zich het grote geld van de bank. Oh, wat een mooie achtergrond hebben we dan. Wat zien we hier achter ons? Hierachter is ons oude pand. Ja. Ik denk van de jaren 60 een beetje zo wat het is. Dit is het pand waar wij nu zitten. Er zit nog een rood luifeltje. Dat was vroeger een ander kleurtje, maar we vonden het nu mooi om een Regiobank rood te maken. Ja. En met kantoor. En daarachter, ik weet niet of je het kan zien, er zit een kiosk. En die is door veel steenwerkers gewoon ontzettend bekend. Oké, okay, joh. Dus het is altijd leuk om even een praatje met mensen te maken over deze fantastische poster. Nou, heb ik een vraag, hè? Nou ben ik bij een andere bank, bij de Doggy Doggy Bank, ik zal geen naam noemen. Nee, heel goed. Maar ik denk, hier staat mij aan, ik wil mijn hele Emmerland, wil ik verhuizen naar de Regiobank. Ja. Doen jullie dat voor mij of hoe gaat dat? Nee, dat is heel eenvoudig eigenlijk. Tegenwoordig kun je gewoon, maken wij gebruik van een overstapservice. Ja. Dus we kunnen 13 maanden lang kunnen wij alle inkomende betalingsverkeer en uitgaand betalingsverkeer regelen wij op de nieuwe rekening die je dan open bij Regiobank. Ja. Het enige wat je dan hoeft te doen, is je inkomende betalingsverkeer zelf nog even in die 13 maanden door te geven. Okay. En daarna loopt het eigenlijk heel soepel tussendoor. Dus het is een hele kleine moeite. En nogmaals, je bent bij ons welkom. Wij helpen je bij alles wat je... En je bent er over anderhalf jaar af. Zeker over anderhalf jaar. Want dan rij je heel vaak bij die andere bank, dan ben je net de wet. Ja, aan die man met die krokodillenschoenen aan, heb je die ook gehad? Nee. Nee, niet dan. En dan ben je zo'n half jaar bezig weer weg. Ja. Nee. Maar dat is bij jullie het niet het geval. Nee, dat is bij ons niet het geval. Ik heb een assurantiekantoor hier. Dus we zitten bemiddelen in verzekeren. Daarnaast hebben we een soft franchise van Regiobank. En daar komen wij juist, omdat Steenwijk eigenlijk een echte bank weer mist, willen wij juist die brengen. En wij zijn het financiële kantoor in Steenwijk straks. En maar geldt dat alleen voor particulieren of ook voor de zakelijke markt? Ook de zakenmarkt kunnen we prima bedienen met zakenrekeningen en zakenverzekeringen en zakelijke financieringen. Dus eigenlijk kun je met alles hier terecht. En we nemen de tijd voor mensen. Kop koffie en een goed gesprek en we helpen je. Hartstikke mooi. Ja. En ik wens jullie ontzettend veel succes hier op de hoek van de Corporate Single. Onwijs bedankt. En jullie heel succes voor de laatste uitzending. Ja. Van kop tevoren. William. Ja. Maar jij kunt er niks doen, want hij heeft het over het uitgaand betalingsverkeer. Nou, je betaalt nooit wat. En ingaand betalingsverkeer heb je ook geen last van, want die verdient toch helemaal niks. Want ja, je bent ook maar een jongen die gekluisterd is. Maar
Wie weet, de regiobank. Het is wel zo, bij de regiobank heb ik begrepen, Tom, je kunt een fiets winnen, of niet? Ja, goed dat je het nog inderdaad even aankaart. Ja, we hebben een fantastische regiobankfiets, een actie lopen voor mensen die een betaalrekening hebben geopend in de maand mei en juni. En we gaan vanmiddag die fietsen verloten onder die mensen. En om 1 uur zijn we live op Facebook. Dus het is misschien wel heel erg leuk om ons te volgen op Regiobank Steenwijk op Facebook. Mooi, wij gaan het bekijken, William. Dankjewel en geef hem een bakje koffie. Mag even, Jelles, want dan wil ik toch ook even een paar woorden hem van, wie ben je dan? Ik ben Margriet. Margriet, ook een van de gezichten van de regiobank. Ja, klopt, inderdaad. Kunnen we u ook terechten? Je bent hier altijd welkom. Zeker. Ik help je graag. Nou, dan kunnen we niet mooier afsluiten. Terug naar Jannes. Dankjewel. Ach, Margrietje, de rozen zullen bloeien. Nou, helemaal mooi. William krijgt ongetwijfeld een lekker bakkie regiobank koffie. En dan gaat u weg naar het volgende station. Henry, heb jij ook nog wat muziek? Zeker. We hebben altijd muziek, Jannes. Dat weet je wel. Hè. Daar staan we ook onbekend. We leven op het platteland. We doen altijd heel veel nummers. Een beetje country. Ja, dat is van het platteland, is dat. Oh, daar heb ik er nog een van gevonden. Een nummertje van Kenny Rogers. Ja, die is er ook al niet meer. Nee, die heeft ooit eens gezongen. De lafaard van de stad, oftewel The Coward of the County.